Zo, voor de fietssnelweg moet je hier naar links via de Klinge, dus die afhangt van Sint-Gilles-Waas. Zo, hier heb je de markering Vlaanderen en dan even verder, naast de school De Bron, heb je de aansluiting. Dus momenteel zijn er hier nog werken, mag je er niet door, maar wel even interessant. Dus de F411
Ik kan nog even ook de beelden tonen. Het wordt een bijzonder brede fietssnelweg. Ja, er zijn meer dan 1000 fietsers die dagelijks fietsen. Hier de grensregio en Sint-Niklaas en dan ook ertussen vele woonlocaties die zich aansluiten op deze route. Dus bijzonder belangrijk en ook interessant naar de toekomst toe voor de elektrische step. Natuurlijk ook het deelvervoer. Dus de overkant hier ga je dus via het bos, kan je dus ook terug huis binnen gaan, maar dat is goed met een mountainbike. Je kan zo niet met een koersfiets of een gewone fiets, is het wel bijzonder lastig. Dus hier locatie Klingspoor en dan aan de rechterkant. Hier doe je de omleiding, dus momenteel de omleiding en dan heb je wel verder terug aansluiting op de F411.
Zo, hier ben ik aan de locatie van de E34, dus naar Antwerpen. Of richting Brugge-Zelzaten. En dan ook opnieuw hier die fietssnelweg. Er zijn stukken dat je kan fietsen, maar bon, de werken zijn nog niet volledig af. Daardoor moet je wel langs hier.
Zo, welkom in Sint-Gilles-Waas. Dus voor Sint-Niklaas moet je rechtdoor, dat is even de afslag Sint-Gilles-Waas. En dan opnieuw kan je dus aansluiting hebben met de F411. En als die volledig zal afgewerkt zijn, is het natuurlijk wel de snelle route tot de Klingen vlakbij de Nederlandse grens daar. En de andere kant Sint-Niklaas vlakbij het station.
Zo, beste mensen, was de fietsroute van Kapellebrug, Hulst, Nederland tot de Klinge. Dus ook wel even interessant om dit online te zetten voor de mensen die toch ook deze fietslocatie nodig hebben. Tot de volgende keer.